liggen al drie op transport. Ze zijn begonnen op transport. We zijn dan een tegenlicht geweest. Toen hadden ze volle boeren met de tanks en zuid met de tanks. We waren heel wat in druk hoor. Ja. Dus we hadden nog paddels. We hadden tanks. Half kruis. Ja, dat is allemaal ook gekomen. En dan zijn die de foto. En dan een legers gekomen. Die Houwitsers. Ja. En dan al die emmel met de hand. Als ze contact die zijn dan allemaal bij ons weer gekomen. En dingen staan nog eigenlijk. Dat is bij het hoofdgrond. Ja. En de schouw staan. Dat is ook nog weer. Dat is ook nog weer. Ja, dat is altijd wel. Nou, dat je was komt zonder dat je het lekker wil doen, dat is allemaal mee. Maar dat is mega. Oh, niet zo probleem. Allemaal met wetkrawatten. Dat beetje op hand. Sollst du ja verraten oder willst du noch nicht? Überragen. Alles klar.
Ja, die is nog helemaal aan de andere kant. Die hebben we dan aan de regels. Ja, nee, dat gaan we er niet zo op. Kan ook niet anders. Veel respect. Ik weet ook nog wel waar die andere wat is. Ja, met die symbool. Oh, wat is dat? Dus hier met daar een meisje ja, zwak is het. Waar is dat ik vuil dan naar van. Dat was gesloten. Dat denk ik dat ze op plezier gehaald hebben. Dat hebben we hen geweest. Dat was volgens mij. Ja, dat is goed.